De gemeente Noord-East-Friesland heeft een lijst van ruim 400 graven gepubliceerd, waarvan de rugten net meer betalen worden. De meesten die hadden al heel lang in afstand dienen van de rechten, de rechthebbenden. Maar we hebben het nooit oprommen. Omdat het zo lang staat, hebben we zoiets van, het is misschien wel handig om het toch even te publiceren en het onder de aandacht te brengen. Soms worden graven nog onderhouden door familieleden die net weten dat er eigenlijk geen rechten meer binnen. Dus dan kunnen ze eventueel de rechten weer op namen krijgen. En gebeurt het net, dan wordt het graaf echt daadwerkelijk roemen. Daar beginnen we in het najaar of van het winter mee beginnen. Terug het graaf echt roemen. Eerst komt de stien eraan en een later tierstip wordt het graaf zelf roemen. Zodat wij weer rond te gaan en het graaf opnieuw weer uitgaan kunnen. De komende periode worden de bordjes geplaatst bij de graven daar het om gaat. Op deze wijze wordt er bezocht om toch in contact te komen met de naaste familie of kunde. Ja, het is gepubliceerd in het publicatiebord op de begraafplak, maar meestal lezen dat net altijd. En in de kranten zien ze misschien ook net altijd. Vandaar dat we bij de graven waar het om gaat, hebben we ook een bordje geplaatst met een verwijzing naar het publicatiebord. Er wordt ruim de tijd doen om de grafrechten te verlengen, zodat de gemeente de graven net rommelt en er misschien vervelende situaties ontstaan. Het hoeft net per se familie te wijzen die de rechten keepert. Ze kunnen rechten weer op namen krijgen, dat het graaf behouden blijft. En dan moet ze gewoon contact nemen met de gemeente. Het staat gepubliceerd in de plaatselijke kranten, op de gemeentelijke website en in de publicatieborden op de begraafplakken waar dit zich speelt. Dan kunnen ze contact opnemen, komen ze bij mij dit lonen, krijgen ze van mij een formulier en dan kunnen de rechten weer opnieuw uitgedaan worden voor of 10 jaar, of 20 jaar, of 30 jaar. Van een talgraven is al afstaan, maar er is onder oren terug de gemeentelijke fusie nog net oergien te oprommen. Tijdens het ontmantelingen van zijn graaf kom je toch nog wel wat zaken zien. Nou, gekke dingen net echt natuurlijk, maar wel de oorblooselen van degene die er begroeven is. En kleerstikken en natuurlijk ook wel gedeelten van de kist waarin ze begroeven binnen. Maar dat wordt netjes oprommen. De oorblooselen die komen in verzamelgraaf op het kerkhof. En nou ja, de kist en dat soort dingen, dat wordt vaak vernietigen.